Oh, ik kan ook busy. Ja, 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 ja. Ook gewoon in papier. Hoe dus krijg ik een boek? Nee. Weet je hoeveel moeite ik heb gedaan om dit in te pakken? Ja. Dit is echt veel meer werk dan inpakpapier, trust me. Ja. Ja, pak hem uit. Ja, ik wil hem even als mijn oma uitpakken. Waar doet je dit aan denken? Nou, Joost. Godsamme. Ik heb deze al. Oh, ja. Maar ik dacht, ik geef je ook dit erbij. Wat de hel, ik wil deze niet. Nou, dat is wel een bedoeling. Eerlijk? Oké, ja? Zullen we beginnen? Nou, waren we niet al begonnen? Ja. Heb je dit eruit geknipt? Nee, dit is het intro. We gaan reageren op oude tweets. Van ons. Maar we weten niet van wie. Mimi, mim. Mimi! En dus nu moet ik raden van wie die is? Ja, we moeten beide raden of die van mij is of van jou is. Normaal gesproken zou dit wel een tweet voor jou zijn. Ja. Maar deze is voor mij. Jij weet zeker? Ik denk het wel. Dus naar aanleiding van dat... Was je een fan van vroeger of niet? Nee, maar het was gewoon overal te horen ineens. Oh mijn god, hij is voor jou. Nee. Wauw. Is 2013. Ja. Yo bro, we gaan way back man, ja, way back. Hoor. Iedereen gaat dood. Dit is echt een tweet voor jou. Ja. Eigenlijk wel, hè? Ja, dat is echt een tweet voor jou. Ja, ik zal dit wel tweeten, ja. Oh, dit is voor jou! 2014. Oh, wat had. Zie, dat waren nog de dark times. Toen ik nog geen abonnees had. Dus ik dacht, ja, iedereen gaat dood. Misschien heb ik dit een keer getweet omdat ik een film aan het kijken was. Ja. Maar iedereen ging dood einde. Dit is getweet om 5:38 in de middag. Dus ik kwam waarschijnlijk van school toen net. Dus ik was heel depri. Nee, dit was niet. Ja, nee. Dat was geen film. Ik heb zo vaak mijn knieën gestoten dat ze zo blauw zijn als smurfen. Pot voor smurf. Ja, ik vind hem wel echt heel erg bij jou passen of zo, man. Ja, maar ik stoot mijn knieën niet. Dus ik denk dat deze van jou is. Ja, maar ik heb één keer mijn knie soort van gestoten. Fuck, wist die. Ik heb hier een litteken. Kijk, als je hem goed ziet. Ja. Heb ik hier één litteken. Dan ben ik echt volop op mijn bek gegaan. En dat is de enige keer dat mijn knie heb gestoten, want daarna heb ik echt van geleerd. Dus dan zou het toch logisch zijn dat eigenlijk dat van jou is? Ja, maar dat je gewoon onhandig bent. Ik weet niet, ik vind het nee, ik denk deze van jou. Wel? Ja. Oké. Okay. Want ik schrijf knieën wel met die apostrof erop. Oké, dus je zegt ik? Ja. Oké, hij is van? Oh wel, 2015. Jij schrijft knieën, wel met een apostrof erop. Ja, maar dit was in mijn foute periode dan. Oh, dat was toen je zeg maar emo-fase. Toen ik nog een iPhone had, zeg maar. Oh, ja. What the fuck, deze oude naast me steekt gewoon eventjes een joint op. Heel normaal hoor. Oké, wie kwam er buiten vroeger? Vroeger was ik wel best wel veel buiten. Volgens mij kan ik me wel herinneren dat jij dit hebt getweet. Echt? Maar ik vind het ook wel iets voor jou of zo om te tweeten van yo, what the fuck, iemand steekt gewoon naast mijn jointje op van doe even normaal. Nee, ik ga al deze gekke tweets schuif ik gewoon op jou af. What the fuck? Yo! Yes! Shit, wanneer was dit? 2014. 2014. Ja. Ons internet hier is net een kapotte knipperlicht op een auto. Aan, uit, aan, uit, aan, uit. Hashtag kwaliteit. Jij bent ook zo'n persoon voor mij die hashtags gebruikt, of niet? Ja, vroeger deed ik dat wel meer. Ja, ik... Cameraman, mag ik even wat drinken? Ik heb een droge mond. Oké. Ik lach ook gewoon niet. Het is echt een klote. Dit is een professional, een complete amateur dit. Deze is van mij. Ik denk ook van jou. Ik vind hashtag kwaliteit vind ik niet echt iets van mij om te gebruiken ofzo. Oké. Okay. Nou. Ik weet niet, ik vind het gewoon, nee, ik vind het gewoon niet bij me passen. Snap ik. Ik vind gewoon helemaal niks. Dus, het is van... Mij. Mij. Ik bedoel jou. Ja. 2014. Ja, leuk. Eigenaardig. Je moet ook overal zeiken. Er mist een woord. Overal overzeiken. Oh ja, je moet ook overal. Oké, dit is een dyslectische tweet. Dit is van Pascal. Dit is Frank wel iets voor mij inderdaad. Het is wel dyslectisch inderdaad. Ja, maar mij. Ja, goed, oh mijn god. Is dit een mondharmonica? Ja. Weet jullie waar?
Ja, je blaast erop en er komt geluid uit. Ik zou graag willen dat je een liedje voor me zingt. Heb ik beter ook erop doen? Dit is mijn tweede aanraking met een mondharmonica ooit in mijn leven. Echt? En ik loop al wat jaren op een aardbol rond. Holy fuck. Ik vind het wel bijzonder dat dan in mijn video de tweede keer gewoon is. Ja. Ik heb gewoon een primeur. Nee, kan ik niet. Die schaamte ga ik niet tegemoet. Oh, ik kan ook busy. Ja. Ik begrijp het wel. Woo! Dankjewel. Next tweet. Wow! Ik kijk net mijn allereerste YouTube vid, open 0. Wat ben ik veranderd? Ha. Jij bent al heel lang bezig. Ja. Ik zie jou er ook wel voor aan om zo'n open 0 te gebruiken. Vroeger was het echt zo'n hype dingetje of zo, weet je wel. Dat je op een gegeven moment gewoon zoiets had van, ha, open 0 is een ding. Van... Mm-hmm. Maar ik denk toch dat jij bent, want jij bent echt door die, want jij begon ook heel jong. Ja, true. Plus ik ben ook heel erg, of ik kan van mezelf herinneren dat ik best wel vaak heb getweet van, als ik oude video's terugkrijg van, oh damn, dit was fun of zo, weet je wel. Van, holy shit, wat ben ik veranderd. En ik hou me daar voor zo'n reden best wel veel mee bezig of zo. Met jezelf veranderen. Ja. Ja, ik denk ook jij. Nou, we gaan het zien in 3, 2, 1. Dat was helemaal... Niet kijken! Hij was voor mij, oh mijn god. Woe. Maar ook gewoon in 2013 keek je hem al terug. Ja, volgens mij kan je nu weer een vervolg maken van wow. Ik heb weer mijn allereerste video gekeken. Yo, volgens mij heb ik dat elk jaar gedaan ofzo. Ja. Toen ik de vrouw bij de gevonden voorwerpen vertelde dat ik mijn riem kwijt was, lachte ze me uit. Ik ben nooit mijn riem kwijt. In ieder geval niet dat ik weet. In ieder geval, ik keerde nooit om mijn dan riem ofzo. Dat is denk ik van mij, maar ik draag tegenwoordig nooit meer een riem. Maar droeg je vroeger riemen? Ja, wel. Ja, ik had altijd dezelfde riem. Maar ik ben heel benieuwd van wanneer dan. Dit is van... Ja, het is van mij. 2014. Ach, waar was ik toen? 5 jaar geleden. Dus ook op de middelbare. Oh, ik denk met gym of zo, denk ik dan. Ik heb geen idee. De beschaafde, politiek correcte Nederlandse taal heeft meters veel swag. Dat ben ik. 100%. Het is nowhere dat ik iets over politiek ga tweeten of zo. Nee, nou, dat druk me gelijk door. Deze kunnen we zo. Hey, 2014. Meters veel swag. Meters. Ja. Oké, okay. Punt. Als ik dit niet kan fixen, ben ik helemaal pissed. Punt. Hashtag visual studio. Dat ben jij 100%. Waarschijnlijk ben ik 100%. Ik gebruikte nooit hashtags. Nee? Nee, ik vond dat zo... Dat vond ik echt iets voor de oude mensen. Toen al. Dit ben jij 100%. Thanks. Waarschijnlijk wel. Ja, maar ik gebruik... Maar wat de fuck is dat visual studio? Dat is zo'n programma waarin je zeg maar kan programmeren en shit. Als een echt software kan maken. Goedkope versie van een dure software. Ik heb zojuist in Ed Justin Bieber zijn neus Dat ben ik. Ik herinner me die video ook gewoon nog. Echt? Ja, er was zo'n flash game. Ja. Dat je volgens mij een neuschirurg van Justin Bieber zou zijn of zoiets. What the fuck? Ja, het was best wel een geinig spelletje. Is het op spelen.nl of niet? Ja, zoiets. Oh. Ja. Deze is gegarandeerd voor mij. Ja. Yay, 2014. Was jij aan het graven in Justin Bieber's neus? Very nice. Goeie tijden. Ook gewoon om 22:45 s'avonds. Van, ik heb zojuist in zijn neus gegraven. Allerlaatste fix gedaan aan de D&D banner. Phew. Oh, dat ben ik. Ik maakte de D&D banner. Wat? Ja, maar ik ook. Oké, ik heb niet de banner, maar er was vroeger wel die banner, weet je wel, bovenaan. En dan de zijkanten. En weet je wel, die hele oude. Dat was ook met een banner. Dat is interessant, want ik heb ook een banner gemaakt. Ja, maar fuck, ik ook. In de tijd dat Joost en Jos erin zaten. Ja, ik heb daarvoor nog. Die heb ik gemaakt. Dan gokken we op jou en is het grappig als ik het ben. Oké, het is... Ik ben het! Wat een spel! Ik heb je baan overgenomen. Ja, man, fuck! Dat was hem. Hallo? Oh, dat was hem al. Ja, kut, dat was helemaal geen laatste tweet. Ja, oh, kut, dat was hem. Dat was fuck, hem. Dat was hem al. Oh mijn god. Jammer. Dat was relatief makkelijk. Ja, en snel. En snel. Dit was mijn seksleven. Dankjewel, Jer, voor het meedoen. Check ook zijn kanaal in. Mag ik dit boek houden? Ja, dat boek mag je houden. Mondharmonica niet. Ik heb er nu legit 2. Vraag het zelfs aan mij, van wat is er met jou gebeurd? Echt? Ja. What the fuck? Maar ik heb echt 10.000 keer aan mensen verteld van... Yo, ik ben bezig met dit, dit en dit. En
Ik wil focussen op kwaliteit. Bij Joost liep ik weg en toen liet ik een scheet. Echt? Ja, niet bij mij. Dat was echt de perfecte timing. Niet bij mij. En al dat soort shit. En het gaat gewoon meer tijd nemen. En ik moet ook daarnaast nemen. En ik kan niet video's pushen elke dag en dat soort shit. Dus just wait. En dan komt er uiteindelijk komt er wel wat. Maar nee, niemand snapt dat. Abonneer, like, subscribe. En tot de volgende video. Yippie. Doei.